Een band dat zwemmen leren moet. Het is van groot belang. Zeker in uw provincie, met al dat hier wetter. Maar gebrek aan tijd van ouders zit dat in de wei. Alles moet snel. Dus ik zwemmen leren. Dus wordt het door zwemskwallen insprongen. De super turbo les liek het net te werkje. Vind ik helemaal rechts. Van zwemskwallen Splash in Snits. Ik vind dat band eigenlijk toch vaak te herhalen. Dat de band daar toch leren. En dat de kwaliteit ik heugen wordt op het moment dat ze toen een langere tijd, dus is maar de techniek bloest herhalen. Je hebt het wel bezocht? Jazeker. Ja, we zijn begonnen met een turbopakket aan te bieden. En wonen we echt in 2 weken wij zwemles aanleren voor diploma A. Maar dat we eigenlijk maar een maand tijd hebben op een gegeven moment zijn van we moeten van dit systeem proberen oud te wieken. Ze is het eens met zwemboen dat de tijdnaam worden moet om bij het zwemmen leren te litten. Maar het hoeft net volle langer als niet te worden. Het kan kwatter. Wij hebben hier dat de band binnen een jaar gegarandeerd hun diploma kunnen halen. Dan zwemmen ze een uur in de week. En als ze dus regelmatig dus alle lessen komen, dus dan kom je weer met het punt van herhaling en mijn ritme, dat herhalen, dat stukje techniek. Als je dat dus echt volgt, dan is het echt haalbaar om mij hier dat te halen. Maar zwemmen leren is een must en tijd kost het. Dat is een feit. Dus, geduld is een vereerske. Maar als je band krijgt en je wil dat ze zwemmen, sta je toch wat in die warmte zitten, madden. Daar ontkom je gewoon net aan. Nee.